Je bent net begonnen met wielrennen en je hebt een hele mooie dure fiets gekocht, maar je krijgt toch last van je rug of van je nek of toevallig van je knie en dat wil je natuurlijk verhelpen. Dus ik ben hier een bikefit aan het doen bij Rideout en ik ga kijken hoe ik deze problemen kan oplossen. Waar ik last van heb is dat als ik langer op de fiets zit, dat ik soms echt last begin te krijgen hier zo van mijn nek. Komt dat door mijn zadel? Of... Ja, het is echt wel een combinatie van alles. In de basis kan het zijn stuurbreedtes. Pak je zo je fiets vast of pak je het zo vast, waardoor je last van je nek kunt krijgen. De basis is toch wel vaak je zadel. Hoe hoog heb je die nou staan? Wat voor type zadel heb je? Als je een smal zadel hebt, dan glij je de hele tijd over je zadel heen naar voren, waardoor je echt de neiging hebt om je arm op slot te gaan zetten. En dan komt er heel veel druk op. Ja, er komt er veel druk op en heel veel verkramping in je schouders en je nek. En dat is toch eigenlijk vaak wel de basis van het nekprobleem. De hoogte van je zadel, daar begin je eigenlijk mee. Dan ga je kijken van hoe ver moeten we die nou naar voren of naar achteren plaatsen ten opzichte van de trapas. Ja. En daarvoor heb je natuurlijk nog het stadium van het juiste zadel kiezen, want als je dat niet hebt, dan kun je eigenlijk geen goede bikefit doen. Ja. Dus we kiezen het juiste zadel, de hoogte bepalen we, hoe ver naar voren of naar achteren. En dan zul je eigenlijk al merken dat je al voor 90% lekker op de fiets zit. Maar uiteindelijk zit je een centimeter dieper en je wil dat graag. Zak een klein stukje door je armen en je zult ook in die positie komen. Dus eigenlijk door een kleine afstelling, ook al is het soms maar een halve centimeter, kan de drukpunten op je lichaam helemaal veranderen, waardoor juist een spier in bijvoorbeeld je rug minder belast wordt en je geen klachten meer krijgt. Zeker de positie aan de achterkant bepaalt echt heel veel hoe jij het in je nek, in je schouders, hoeveel druk jij zult ervaren en hoe comfortabel je zult zitten. Afhankelijk van je flexibiliteit kunnen we eigenlijk de lengte in de fiets bepalen en ook de hoogte. Nee, dit verandert best wel veel. Het wil niet altijd zeggen dat je met een stuur wat iets hoger staat ook meer comfort zal ervaren. Afhankelijk van je flexibiliteit en je doel op de fiets. Wil je de wedstrijd winnen of wil je lekker een comfortabel rondje gaan rijden, bepaal je eigenlijk de hoogte van je stuur. En daarin kunnen een paar centimeters best dan heel veel uitmaken voor je gevoel en je comfort op je houding. Ja. Als ik soms echt hard probeer te fietsen en ik kom daarna thuis, heb ik echt het gevoel alsof soms een soort pees of iets in mijn knie geïrriteerd is. Het lijkt als ik soms fiets dat ik hem overstrek of zo. Is dat iets wat voort kan komen door... Ik heb geen idee hoe eigenlijk. Maar... Ja, het heeft zeker te bepalen wat nu voor jou handig is. Hoe hoog je zadel moet komen te staan. Anders krijg je bijvoorbeeld overstrekking. Ja. Hoe ver naar voren die moet, zodat je goed je kracht kwijt kan op de trapas. Het is dus eigenlijk de bedoeling tijdens het fietsen dat jouw knie recht boven je pedaal blijft zitten. En wat heel vaak gebeurt, waar mensen knieklachten van krijgen, is het zwaaien van de knie. Dus op het moment dat ze kracht zetten, valt die knie naar binnen. Ja. En op het moment dat ze omhoog komen, gaat die weer naar buiten. Door de juiste uitvulling onder je schoen, dat kan door een aantal spacerplaatjes of door het juiste zooltje te gebruiken in je fietsschoen, kun je echt knieklachten voorkomen. Dus het is eigenlijk 3 dingen. Je zadelhoogte, spacers onder je schoen, dat zijn een soort verhoging, en zolen. Heb je bijvoorbeeld al eens een keer een bikefit gedaan en zit je al helemaal goed op de fiets zonder klachten, dan kan het ook wel eens heel raadzaam zijn om te kijken naar efficiëntie van hoe je fietst. En misschien zelfs wel te zoeken naar een oplossing zodat je nog aerodynamischer op je fiets kan zitten, maar dat wel binnen de mogelijkheden zit van je lichaam. Kan je uit eigen ervaring vertellen dat er altijd nog best wel wat winst in te boeken valt? In eerste instantie heb je altijd te kijken naar wat is nu belangrijker, de aerodynamica op de fiets of je comfortabele zitpositie. Al zit je niet lekker op de fiets kun je wel aerodynamisch zitten, maar dat hoeft dan toch zeker niet te betekenen dat je daarmee sneller kunt rijden. Dus het is belangrijk om naar beide te kijken. Hoe flexibel ben je zelf? Hoe flexibel zijn je hamstrings? Wat kun je qua lichaamspositie aan op de fiets? En dan ga je natuurlijk naar frontale oppervlak kijken. Frontaal oppervlak is eigenlijk omdat je natuurlijk je fietst, je hebt wind dat je tegenkrijgt. En als je bijvoorbeeld breed zit of je zit niet aerodynamisch, dat je eigenlijk harder zou kunnen bij hetzelfde vermogen, kracht die je levert. Absoluut, je hebt dan natuurlijk altijd wel een goed rekening te houden met, blijft jouw aerodynamische fietspositie nog steeds comfortabel? Dus valt dat nog binnen de flexibiliteit van jouw lichaam? Als je die 2 dingen goed kunt combineren, heb je echt een ideale zithouding. Dus dat kan je vooral doen met je stuur? Ja, je kunt afhankelijk van je flexibiliteit je stuur naar beneden gaan gooien. Maar wat je gaat krijgen als je je stuur al lager gaat gooien, is dat je natuurlijk op een gegeven moment in een houding komt
waarbij het niet meer comfortabel wordt om bijvoorbeeld onderop te pakken. Dus als jij bovenop al niet comfortabel kunt zitten, je ziet ook wel een aantal renners rijden waarin ze op de positie op de hendels al helemaal uitgestrekt zitten, dan heb je dus te maken dat je niet comfortabel op de fiets zit, waardoor je dus eigenlijk minder efficiënt wordt op de fiets. En dan kunnen ook weer klachten op gaan spelen en begint het hele riedeltje weer opnieuw. En daarom zie je vaak in een tijdrit bijvoorbeeld, daar zie je vaak renners in een bijna onmogelijke houding op die fiets zitten. Maar die doen dat ook omdat het heel kort is? Omdat het heel kort is. Dus als jij een half uurtje of een uurtje moet fietsen, kun je dat wel volhouden in een oncomfortabele positie. Maar maak jij een duurrit van 4 uur, 5 uur, ja, dan kun je je voorstellen dat het wel heel leuk is om aerodynamisch te zitten. Maar aan het einde van de dag vind je het niet zo leuk meer dat je zo aerodynamisch gezeten hebt. Ik heb dus ook mijn nieuwe schoenen meegenomen. Meestal in je wielrenschoenen zit een soort van standaard zool. Ja. Dus bijvoorbeeld gewoon eigenlijk een beetje de basis zonder echte opvulling. Klopt. Bij bijna elke fietsschoen zit altijd een platte zool. Ja. Zodat iedereen ook met platvoeten in de schoen kan. Maar de meeste mensen hebben een wat hogere voetenboog. Het kan zeker rendementvol zijn en ook zinvol zijn voor de knieën om eens te gaan kijken of je wat opvulling daar nodig hebt. En daarom zit ook aan de binnenkant meestal zo'n gleufje, want dan kan je hem opvullen en eigenlijk hoog maken. Je kunt kiezen voor andere zooltjes of je kunt daar een opvulling plaatsen om je zool wat omhoog te brengen. Shimano heeft in dit geval wat spacers bij de schoenen zitten, zodat je daar wat ophoging kunt plaatsen. Dat zou ook ideaal kunnen zijn voor jouw voeten. En als je dan echt een stap verder wilt, kan je ook gewoon voor jouw persoonlijke zolen maken? Ja, dus je hebt ook nog custom zooltjes, die kun je helemaal op maat laten molden of bij een podoloog op maat laten maken, speciaal voor het fietsen. En daarmee voorkom je ook heel veel klachten op de fiets. Kijk eens Bas, hier hebben we een plaatje, dan mag je even je voet opleggen. En dan mag je even 20 seconden op dezelfde plek laten staan. Dat is een plaatje die straks eigenlijk alle punten oplicht die contact maken met de vloer. Haal ze er maar eens af en dan zul je eigenlijk zien dat daar wat op ligt op de plaat. Dan kun je zien dat jouw linkervoet en jouw rechtervoet redelijk gelijk zijn. En op deze plaats zullen we misschien wat opvulling moeten plaatsen. Want dit is normaal, waar een standaard voet, die heeft hier ook een drukpunt. Ja, eigenlijk wat er gebeurt op het moment dat je voetenboog inzakt, dan zul je eigenlijk merken dat jouw knie erachteraan gaat. Ja. Dus dan krijg je de hele tijd deze beweging tijdens het fietsen. En je wilt eigenlijk natuurlijk recht gecentreerd boven het pedaal staan. En doordat je wat opvulling onder je voetenboog plaatst, voorkom je eigenlijk ook mee dat je de hele tijd in je schoen, vooral met je tenen, staat te schudden, waardoor je dus ook een doof gevoel in je tenen kunt krijgen. Ja. En met deze kennis kan je vervolgens dus een zooltje gaan maken die bij je voet past. Ja, je hebt standaard zooltjes die we in de schoen kunnen plaatsen. Die bestaan vaak uit 3 verschillende hoogtes van voetenboog. Je hebt echt een gemiddelde voetenboog. Daarbij hebben wij een standaard zooltje die we in kunnen plaatsen. Maar bij een standaard zooltje kan het nog steeds zijn dat de voet net niet helemaal mooi aansluit op jouw voetenboog. En zeker als je last hebt van dove tenen, is het wel belangrijk om eens te gaan kijken naar een custom zooltje. Die je zowel bij de podoloog of bij ons hier bij de bikefitting kunt halen. We hebben hele mooie carbon zooltjes die we op maat kunnen molden, afhankelijk van jouw voetenboog. Dus laat in de comments even weten wat jij nog graag zou willen weten in Cycling Academy. Dan gaan we die behandelen. Doe even een duimpje omhoog. En dan gaan wij de fiets even afstellen en projecteren op onze eigen fiets. Doei doei!